even stil. Dilla, dan moet je eerder aan jezelf gaan. Wat? En de zonnepanelen op het dak. Boven afstaan. En welke lange hek? Dat kan niet. Dit vind ik. Nee jongens. Anders gaan we ook. Daar kan wel eens gelijk aan, er staat zo'n huisje. Hij met ons mee. Maar dat is gek hè, dat is net zo. Ja. Kijk, ook overal daar in de bootjes op. Ik zie de boot. Ja, dat is wel. Ja, maar weet je wat het ook is? Die kun je niet anders doen. Oh, maar... Ja. Kijk, oh, dat is niet. Kijk, hij werkt gewoon. Kijk, die mensen komen er weer. Nou ja, ze hebben het logo nog gemaakt. Zijn ze dagjes gemaakt? Dan moet je even je telefoon. Oh nee, wacht. Maar ik kan ook. We staan hier.